komt in Genk-Zuid een heuvel die stroom opslaat als een batterij. De heuvel zou 30 meter hoog worden en vanop de top zal je de hoge venen kunnen zien. Daar heb ik logischerwijs veel vragen bij en die vragen kan ik stellen aan onze journalist Jannik Kamps. Jannik, ten eerste, hoezo komt er een heuvel? Gaan ze een heuvel bouwen? Ja, inderdaad, Mathies. Dat is een beetje zoals de mijntrails die we al kennen in Limburg. Het zijn ook kunstmatige heuvels. Nu, of je daar boven de hoge venen gaat kunnen zien, dat durf ik wel niet te beloven. Maar de andere mijntrails die ga je zeker wel zien liggen. Die van Beringen bijvoorbeeld, die is 100 meter hoog. Seaground, zo heet het bedrijf dat die heuvel daar gaat bouwen, is een onderdeel van bouwgroep Cordeel. Die hebben daarvoor zo'n 800.000 ton zand nodig. En nu ligt er al zo'n 300.000 ton klaar. 800.000 ton. Waar komt al die grond vandaan? Die halen ze vooral uit België, maar ook uit het grensgebied van Nederland en Duitsland. En dat is eigenlijk grond die aannemers op overschot hebben op een werf. Tegenwoordig raken ze die grond nog maar heel moeilijk kwijt. Ze moeten daar ook voor betalen. En een deel van die grond komt nu hoofdzakelijk per schip op het industrieterrein Genk-Zuid terecht. Dat is een gebied waar die heuvel ligt op de grens van Bilze, Hoeselt en Zutendaal. Die grond wordt natuurlijk ook gecontroleerd of die wel zuiver is. Dat toezicht van die gronden gebeurt door de Grondbank en de Vlaamse overheid. En hoe kan die heuvel dan als een batterij energie opslaan? Ja, dat is een heel bijzonder systeem. Dus je moet je die heuvel voorstellen als 30 meter hoog, met op de top een waterbassin en beneden ook een waterbassin. Stel dat de energieprijzen heel erg laag zijn of zelfs negatief, bijvoorbeeld in het weekend als de zon schijnt en het waait heel hard, en dan staan de prijzen onder nul, dan gaan ze dat water oppompen van beneden naar de top van de berg. Dan is het bassin bovenvol. Als er veel vraag is naar energie en de prijzen zijn hoog, dan laten ze het bassin boven leeglopen en het stroomt dan via een buizennetwerk voorbij een turbine die de elektriciteit gaat opwekken. Dat systeem, zeggen zij, is beter dan een klassieke batterij, volgens hen, omdat zo'n batterij na een tijdje zijn vermogen verliest en dat zal bij zo'n systeem niet gebeuren. Omdat het water in het bassin blijft als ze het niet gebruiken? Nee, omdat de technologie niet zo snel verslijt als bij een batterij. Dus bij elke ontlading verliest zo'n batterij van vermogen en die turbine is robuuster en die zal eigenlijk dat vermogen kunnen blijven opwekken. Dat is 1 megawattuur dat die kan opwekken. Oké, interessant. En wanneer komt deze heuvel er dan? De grondwerken die zijn volop bezig, die gaan pas eind volgend jaar klaar zijn. Dan gaan ze de heuvel een beetje laten rusten, zodat hij zich goed kan zetten, want die moet natuurlijk stevig en waterdicht zijn. In 28 worden dan de technische installaties geplaatst. En als hij helemaal klaar is, Mathies, dan kan je ook naar boven wandelen. Er komt een wandelpad en op de top een uitkijkplatform met dan uitzicht op het Münsterbos. Nog even wachten voor we van het uitzicht kunnen genieten dus. Nog 2 jaar geduld oefenen. Oké, dankjewel Jannik voor de uitleg. En wil je meer weten over deze energieheuvel, dan kan je dat lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.